heerlijk. Begin dit jaar zette ikkerbouwer Bianca van der Bos uiteen met haar bleerte jouwerplan. In april waard de jouwer inschedden, in augustus rispen. Nou is de nieuwe keer voor het grote publiek. Hoe groot ben je met het resultaat? Ja, ik ken het zuiver net in woorden uitdrukken, maar ik ben vooral dankbaar. En groot natuurlijk ook dat wij ons boek lanceren mochten en de eerste poen mij bleerte jouwer uitdelen mochten. Bij het speciale rispfeest om een bleerte jouwer heen konden een soort hapjes spreun worden. Van de Bos zocht in de bleerte jouwer een nieuw product werd al honderden mensen gebruik van meidje willen. Dat maakt zuiver ook nog wel wat bezinken. Het is dan mooi om te zien dat er een hele grote mensen heel enthousiast reageren en ons hun centen toevertrouwd hebben. Maar wij willen nog wel heel graag het boek uitgaan en de bleerte jouwer ook natuurlijk. Hoe smaakt het? Heel erg lekker, ja. Het is een beetje, hoe zou je dat zeggen? Ik weet niet wat je gaat zeggen. Een beetje nootachtig ook. En nou ja. Het is een hele krokante korrel. Krokant. Het smaakt hartstikke lekker. Natuurlijk is dit wel klein, maar het er een chef hier. Dus dat mag dus ook nog maar saf van krijgen. Maar ja, het smaakt prima. Ja, maar smaakt het nou? Hoe brood het? Nou ja, het is een vervanger van ries, maar het heeft wat meer structuur. Het heeft wat meer bite dan ries. En ja, dat smaakt poer best. We hadden dingen met z'n allen. Ja, ik moet zeggen, dat heb ik te danken aan een fantastisch team met mensen om me heen. Heb ik ook te danken aan mijn gezin, mijn man en mijn ben. Die hebben me eigenlijk ook gesteund, want elk vrij uurke en de weekend er is een grote tijd zitten gaan in Jouwer. Daar kom hier zal de ikkerbouwer op een stik rijden in shitje, maar de riest van de klaai.